Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Het is een beetje Ladies Day, joh, met optredens onder andere van Carrie Powers uit Amerika, Anna Linda uit Grains en Friesland en de Vocal Roses. Dat vertrouwt. Veel te leeg de hing in het dan met die holle woord. Dat er altijd hier is die tot die wachtjes zal. Hij doet die let maar mooie leven budden vol. Dan gliedert alles van die hand. En ik vlieg even, maar jij. En ik vlieg even, maar jij. Staat die Normaal spritsen ze mij hun traaien, maar Joet hebben ze de hele band meegenomen. Ik ben blij dat ze er binnen. Vocal Roses, zo'n begin van dit programma. Straks praten we nog even een piep vol meisje. En ze zullen ook de nieuwe single die ze maken haar hier live spelen. Cliff van Madden. Ze komt denk ik van het 4-jarige bestaan van Rikst. Jawel. En dan met 2 vrouwelijke dichters. Maar we gaan eerst nog even naar een opname van Vlieden Wieken. Roots uit de woorden mij Rootville. Never would have guessed it in 100 years or more. Meet a lowland angel likes I've never seen before. She grew up where the sun does run all across the sky. Sweetened her up nice like some strawberry wine. Crown rid my mind, oh my strawberry queen.
I got caught up in her love like a storm down in the Gulf. The high wind breaks my dogs, the water rusts my lungs. My wave breaks on the rocks for my strawberry queen. I ain't the first to pledge my service to the crown. I know her subjects in the past to let her down. Treasonous fools never come around this town. Or I throw my fist and give them hell and stand my ground for my strawberry queen, for my strawberry queen. Met her in a dance hall early one spring. Felt like Adam next to Eve, staring at the fruit of God. So I wrapped a bow around my heart and placed it in a box of cherry wood. I asked her if she could take that box and do it good. She smiled and said she would. Oh, my strawberry queen. I ain't the first to pledge my service to the crown. I know her subjects in the past to let her down. Treasonous fools never come around this town. Or I throw my fist and give them hell and stand my ground for my strawberry queen, for my strawberry queen. Roots uit de Walden. Vliende weekend wint ze hier te gast. En er lijkt nog een nummer. Hier we nog net uitstuurd. Vonden we het toch wel mooi om het even mee te nemen. Fantastische muziek van deze Waldpikken. En dan ook nog mooie muziek. Straks nog meer van dat soort muziek. Maar dan solo. Carrie Powers. Ze komt uit Amerika. Wij singer-songwriter. En ja, die brengt blues, folk en alles bij elkaar. Op een hele authentieke manier. Dus, maar goed, dat straks. We gaan eerst naar een event. We nemen het ook wel het gospel event. 18 november is het bij Safir. En dan zal de Young Christian Singers mij nog volle meer. Ja, volgens mij er een mooi feestje van mij. Er zitten 3 mensen van de organisatie en die er alles mee te krijgen. Nou, zit hier op de bank. Judith, Marco, welkom. Mooi dat je binnen. Welkom alle, hè? Dankjewel. Ik mag eerlijk zeggen, het ziet in mijn holle dat je met vrienden hier organiseert, maar dat is helemaal net zo. Wanneer weer de laatste keer eigenlijk? Ja, de laatste keer was in 2019. Jeetje, wat ja. gaat dat al je rap, hè? Ja, zeker. Ja, Het corona. zit zo in mijn holle. Ja. Vertel, ik begin eerst even hoe het gospel event. Wat hoort het precies in? Nou ja, we organiseren dit jaar dus voor de 8e keer weer het gospel event. En dat betekent dat we niet alleen een concert gaan geven met elkaar, maar dat we ook een groot projectkoor hebben opgericht om voor de gelegenheid met 100 man extra op het podium te staan. Nou ja, dat mag een mooi feestje worden. Ja, nou ja, dat wordt het meest wordt, toch? Zeker, ja. Wist er al een keer een bij West of net? Nee, niet alle keren. Nee, dit is voor mij de 3e keer dat we het gaan doen. Ja. Om screw te zijn, wat voor feest is het? Gewoon iedereen welkom en iedereen de swingende massa of net? Nou, Ingrid de swingende massa, dat net helemaal. Het wordt wel goed begeleid door de dirigent. Nou, ik denk gospel, feestje bouwen. Maar, zeker waar, het wordt echt wel een swingend geheel. En dat hebben we nu al ervaren met de repetities. Voor mij is het de eerste keer dat ik nu meedoe. Maar gewoon de vreugde die erin zit. De kracht ook van het evangelie, zeg maar. Het heet niet voor niks Young Christian Singers. Ja. De kracht van het evangelie om dat te bezingen, zeg maar. Ja, dat is fantastisch om dat ook samen met elkaar te doen. Hè? En dan met projectkoor ernaast. Ja, dat is geweldig. En ik wil ook bij deze ook mensen uitnodigen om er wel te komen. Inderdaad, want jij zegt een swingend geheel, een swingende massa. Dat gaat het zeker worden. Welke, ik ken je als dirigent van verschillende koorden, maar ook van deze dus. Hoeveel Marley en vooral had dan van die Noorse staren zo? In totaal of Ja? de bedoels Dionne? Nou ja, Dionne, wat is de bedoeling? Nou, Dionne, dan staan er denk ik zo'n 150 mensen op het podium. Wow. Ja, dat is dan het gospelkoor Young Christian Singers besteedt uit een 30 persoon. Het projectkoor besteedt uit zo'n 100 persoon. Dan hebben we er natuurlijk nog ons eigen begeleidingsband bij. Die we ook nog ongevuld hebben met een stuk of 10 strikers.
Dus ja, in totaal zo'n 150 mensen van mijn neus. Hoe organiseert dat als dirigent? Ze net al te volle romtie aan. Dat scheelt. We zijn heel volgzaam. Lekker stevig door repeteren en dan komt het helemaal goed. Ja, dat is een keurige manier verzinnen, dat is heel streng best zeker. Nou, de doos heet het zo. Nou, even naar het muzikale. Want ik bedoel, een koor is vaak gelaagd. Van leeg tot heeg was vaak, denk ik wel eens er een draai aan, maar misschien wat a cappella, misschien wat. Hoe staat dat dan op papier? Improviseert er nog een beetje? Nee, dat wordt net improviseerd. Ik gaf alle arrangementen die binnen uitskreun. En een koor staat de meeste mensen natuurlijk wel weten. Sopraan, alt, tenor, bas. Hè? Maar, en dan kerst zo'n gospelkoor van 30 mensen kerst versterken met 100 mensen. Dat is op zich hartstikke leuk. Dan haast in een groot koor. Maar dat vind ik net zo heel erg interessant. Dan haast iets en dat maakt het alleen nog maar groter. Dus wat ik dingen ga is, die noemen ze die de projectkoor Meidogen. Die heb ik al hier dubbelkoor gearrangeerd. Dus dat betekent, we gaan daar een koor staan en we gaan daar een koor staan. En dat is wisselzang, beurtzang, call and response, vraag, antwoord, om de beurt. Op die manier probeer ik het toch echt muzikaal een stuk interessanter te maken dan alleen nog maar een groot koor. Ja, precies. Ja. Jeetje, wat een onderneming. Hoe is dat om daar een onderdeel van te wezen? Ja, dat is superleuk. Ja. Zoals je al zei, het is geweldig. Dus ik krijg er veel energie van. Ja. En om met z'n allen toe te werken naar zo'n concert is natuurlijk gewoon een mooie weg om te gaan. En met een mooi einde op die manier. Ja, want Wilke doet dan het muzikale deel, maar ik bedoel, de organisatorisch, maar met National daar wel goed deel zetten. En iedereen maar hoe weet je ontaaien is, dan krijg je chaos, liek het maar. Ja, zeker. Met zoveel mensen, zeker. Ja, klopt. Dus we hebben een concertcommissie. En met elkaar, met die commissie en ook in samenwerking natuurlijk met de rest van de leden, zetten we alles op touw. En heeft iedereen zijn stukje om in orde te maken. Ja. Het wordt valt al even een projectkoor. Dat betekent dat het een titelkoor is. Ja, is het heel titelijk of zit er weer een vaste kern bij? Hoe werkt het dat eigenlijk? Het viel op dat dit jaar toch meer dan de helft van de mensen van het projectkoor voor het eerst meedoen. Dus zeker wel wisseling. En ja, goed. En iets minder dan de helft doet nu voor de tweede, derde, vierde of misschien zelfs wel de 8e keer al mee. Ja. Hoe dreig of juist net is het om zoveel mensen bij elkaar te krijgen? Ik bedoel, mij een heel botje best om dit soort aantallen te komen of melden mensen zichzelf wel aan eigenlijk? Hoe is het bij het enthousiasme mee worden? Nou, van wat ik zie, heel groot. Ik ben deelnemer, geen organisator. Maar kijk even naar links dan, naar Judith. We hebben in mei hebben de inschrijving voor het projectkoor zelf geopend. En binnen 2 weken waren er 120 aanmeldingen. Dus zaten we vol. Ja, dus die animo dat via de Tjerken of zou het heen? Of via internetsites? Of, veel social media. Ja, dus eigenlijk is onze voornaamste contact met de mensen via de social media. En opgeven gaat dan via onze site, net als de kaartverkoopster nu. Mensen weten ons te vinden en melden zich aan massaal. Dus Wat wil je voor de reden om mij te doen? Nou, ik vind zingen zelf heel erg leuk en ik word er blij van. Ik heb niet fantastisch talent in zingen, maar ik kan het wel aardig. Maar vooral de vreugde die ik eruit haal en vooral het samen doen, zeg maar. Ik weet nog wel, de eerste repetitie was 2 weken geleden. Ja, hoe ik thuis kwam, ik denk, maar dit is fantastisch. Dit moet iedereen eigenlijk zo ervaren. Dit is geweldig om het samen te doen. En ook om over God en over Jezus te zingen. En ook door zingen komt het evangelie heel erg naar voren. En ja, het is heel veel vreugde. Ja, dus het achterliggende idee en de boodschap is maar het verhaal van echt het christelijke verhaal is wel belangrijk van dat erbij is. Nou goed, ik ben overtuigd christen, dus zeker, ja, maar ook gewoon hoe dat door muziek heen, zeg maar, in mij tot leven komt, zeg maar, en dat zullen meerdere ervaren, zeg maar, dat is gewoon wel heel iets bijzonders, ja. En dan National, ik bedoel, je had net een paar meesken, maar echt meer dan 100 meesken. Ja, een heel soort, 120 inderdaad. Dat is geweldig om dat samen zo te mogen ervaren. Maar ik kan me voorstellen dat ik een machtig gevoel houdt om daar onderdeel te zijn. Ja, absoluut. Ja. Op welke toons jongens doen mij? De tenor. Ja, oké. Bepalen ze dat zelf trouwens, Wilke? Of stierst u erbij en denkt, nou, ik ben even jaren. Dan lieten ze de eerste repetitie vaak inderdaad wel hun eigen stemsoort bepalen. En dan merken ze eigenlijk vanzelf wel. Stel, ze gaan er nooit in een koorsong en ze beginnen bij de alten staan en ze merken van, dit is toch eigenlijk veel te leeg van me. Dan beginnen ze zelf wel oer naar de
sopraan. En dat jou ook echt wel on van, zie ik je even een plakje wat voor je comfortabel is. Ik ken natuurlijk net al die 100 mensen eerst bidel en checken welke stemsoort heeft zo. Dat is geen dwan, dus dat leed ik een beetje aan hunzelf oer. En dat vindt eigenlijk altijd wel vanzelf, zien wij. Ja. Ik ken je als dirigent bijvoorbeeld van een koor wat mijn vroegmuziek zit aan hoort. Ja. Dat lijkt me heel technisch gewoon. Ik wil weer een overhaal is gospel of juist net. Technisch. Ik bedoel, is dat ritmisch heel oors of samenzang oors? Of? Nee, het is vaak natuurlijk de taal in de wereldmuziek. Als het nou Afrikaans of Jiddisch of neem het maar op. Dat is natuurlijk altijd wel even wennen. Maar nee, ja, Willem, muziek is muziek. Dus dat kerst heel ingewikkeld en technisch, meidje, maar muziek is muziek. Ja. Net ingewikkeld met gewoon genieten inderdaad. Ja. Juist. En ik heb je voorstellen dat dit genieten is. Of niet? Ja, nee, dit is hartstikke leuk. Dit is super. Dit is een van de leukste projecten elke keer die ik doe. Dus ja. En toch, ik wil eens een beetje wekker lezen. Hoe komt het al je goed? Zeker. Er binnen altijd wel kopzwaardigen over dit soort dingen. Want er zet een enorm groot project op. En dat maakt eigenlijk op het laatste moment maakt alles samenvallen. De kerst net altijd alles bij elkaar houden. De kerst net elke week die 150 mensen op hetzelfde plak hebben. Nee. Soms repeteert apart met de band. Soms repeteert apart met dat koor. En dan op het goede moment dan moet ik al hier samenvallen. En nee, dat jouwt zeker. Ik wil eens even wat kopzwaardigen. Maar dat jet ik bij. Dan moet ik een beetje gezonde druk wezen. Ja, nou ja, en ik heb het al wel verdrongen, maar er is een COVID-periode geweest. Dat is natuurlijk de nachtmerrie der nachtmerries. Ja. Om, hij je 150, 200 mensen misschien ergens in een mailbestand te zien en die moet je dan mailen van het gaat allemaal niet door. Dat lijkt het mij verschrikkelijk. Heb je die angst nog als organisatie of denk je, nee, dat gaan we afsluiten, dat denken we net meer hoe? Voor nu? Nee, nu zijn we er echt voor gegaan. Ja, precies, ja. Maar helemaal genezen in dat opzicht. Zeker, gelukkig wel. Hoe kan mensen kaarten geven? Hoe zit het eigenlijk? Want had iedereen een familielid, mij neemt zit het vol, dacht ik, of net? Maar... Nou, niet helemaal. Dus we rekenen op meer mensen en ook meer belangstelling natuurlijk. Ja, waar is het trouwens? Het is in de Stadskerk de Wijngaard. Ja, dus richting de vliegbasis. En hoe kan mensen op kaarten komen? Via onze website, via youngchristiansingers.nl staat er een mooie knop om kaarten te bestellen. En voor €7,50 per stuk zijn die beschikbaar. Dat willen we het graag ook laagdrempelig houden voor ieders portemonnee. Dus vandaar die prijs op die manier. En daar kunnen ze kaarten reserveren. En die liggen dan klaar op 18 november om 7:30. Of 6:30 gaat de zaal open. En om 7:30 begint het concert. Ja. Dus toen alleen nog dit event mee? Of best u de rest van direct bij een koor belutsen en bij de Young Christian Singers? Dit is voor nu voor het eerst, maar ik denk dat ik zeker nog een keer terugkom bij dit projectkoor. Ja. Ik heb ook andere talenten waar ik tijd voor vrij maak, inderdaad. Ja, maar dit is toch het leukste, of niet? Ik kom hier wel het vreugdevols van thuis. Ja. Nee, dat durf ik wel eerlijk te zeggen. Ja, absoluut. Het is zeker een blijven. Ja, absoluut. Even hoe het materiaal. Wat binnen bekende noemers die in het waan gaan, die wij kennen? Of is het al gospel songs? Hoe zit het eigenlijk? Of doe je met nog psalmen bijvoorbeeld? Psalmen heb ik niet voorbij zien komen. Nee, maar ik ben benieuwd wat je hem dwang geeft. Wisselend repertoire. We hebben wat Afrikaans volgens mij, dacht ik. Engelstalig. Call and Response inderdaad, wat jij al zei, Wilco. En ik denk dat Wilco dat verder wel kan aanvullen. Weet je typische gospel songs? Ja, die vraag die wordt me vaker gesteld. Dus je gospel, dat is natuurlijk eigenlijk gewoon een verzamelnaam. Ja, een containerbegrip. Ja, en als nou zei van, doe je hem nou die traditionele Amerikaanse black gospel? Nee, dat doen wij net. Dat is, om heel eerlijk te wezen, dat is net de muziek waar wij mij opgroeid binnen. In Amerika groeit men er natuurlijk op de high schools en in het werken mij op. Maar dat is bepaald geen makkelijke muziek. Die akkoordprogressies en neem het alleen maar op. Dat is echt geen simpele muziek. Wij groeien volle meer op met popmuziek. En we praten dan vaak van een CCM, Contemporary Gospel Music. Eigentijdse christelijke muziek. En dat neigt volle meer naar het pop-idioom. En dat is eigenlijk echt wat we doen. Christelijke popmuziek. Maar ik doe wel een aantal echt traditionele spirituals. Die doe ik wel. Dat is echt wat de roots van de gospelmuziek lezen. Wat de roots van de popmuziek eigenlijk echt lezen. Alles is natuurlijk eigenlijk ontstaan ten tijde van de slavernij op de plantages. En dat wil ik net verloochenen. Dus ik probeer eigenlijk tijdens elk concert wel een paar van die traditionele spirituals in te proppen. Ja. Jullie nog een keer, 18 november. Hoe laat begint het? 7:30. We hebben het mensen weer voor de kaarten.
theyoungchristiansingers.nl. Hartstikke mooi. Ja. En dan kun je meedoen aan het gospel-event als bezoeker. En misschien taken meer in betrokken als deelnemer, want die kun je net meer op je aan als deelnemer, denk ik. Hè? Nee, dat zit vol en we zijn al volop aan het repeteren. Ja, precies. Dat kun je net met jou wijs instromen. Nee. Goed. Net stenen, maar daarheen zoek haast is wel goed. Het wordt vol te leven. De plantages, blues, folk en dat soort muziek komt al uit Amerika. En je wordt hebben in te gast, Carrie Powers. Die komt uit die hoeken van de Broadway. En ja, luister maar eens even, want ze had een prachtig album maken. Die laat ik even zien. We praten straks even in de piepvol, want ja, als je dan nou echt roots muziek, dan speelt zij dit live in Noorderwien. Don't do me wrong. Don't talk about the home. Don't do me wrong, no. Don't talk about the home. Now you can't go back. Go back to your used to be. Tell me you love me, lying on my bed, drinking your Crown Royal, talking all out your hair, talking all out your hair. Now you can't go back to your used to be, child. Don't give me no money, don't buy me no clothes. You don't give me no money, don't buy me no clothes. That's why, baby, I've got to let you go. Now you can't go back to your used to be. I'm so tired. I'm so tired. I'm so tired. Don't do me wrong, no. Don't do me wrong. Don't do me wrong, no. Now you can't go back to your used to be. Fantastische muzikant, Carrie Powers. Ze komt uit Amerika wijs, is op dit stuit on tour, om het zo maar eens uit te drukken. Ja, wat mij de formatie, blues, folk, rock, alles toch elkaar heen. Maar wat een stem en wat een song zeg. Ze had een prachtig nieuw album uit. Er komt zich een beetje promoten en dan geef ik even nog praten op zijn Amerikaans. In ieder geval, ik doe mijn best even. Zie ik op mijn good English day haar. In ieder geval, Mrs. Powers, welcome to the show. How are you doing? I'm doing very well, thank you. Thanks for having me. What kind of tour is it now? It's a long tour and only in Holland or different countries? Right now it's just in the Netherlands. We've had about 8 dates, so it's been a really great tour thus far. Yeah, a lot of fun. It's all about your new and latest album? Yeah, it's called Love Is Why, and it will be released here in the Netherlands, I believe, over the next few weeks. Yeah. It sounds like a question. Yeah. Is it? Why? No, it's. I wrote most of the songs during and after the pandemic, and I had lost my dad around the same time. So a lot of the songs were written from a place of grief and loss, and I feel that that's highly universal, obviously. So a lot of people can relate to that feeling, that emotion, and I feel like it's really important, especially now with the world the way that it is, for us to spread a lot of love out there. Yeah, we need it. We do. It's a simple message, but we need it. Yeah.
Ze had het album voornamelijk zelf schreeuwen. Haar heid is verstoord tijdens de COVID-periode. Dus ja, de combinatie van die periode en het versterken van haar heid had haar in ieder geval gebracht tot dit album. Ik zei al, is de vraag, maar het is eigenlijk een soort antwoord misschien wel op de vraag hoeveel leefde hebben we nodig? Nou ja, daar gaat het album voornamelijk om. Most of the song you wrote by your own, isn't it? I do. Yeah, Were you alone when you write it? Yeah, I do. I write usually by myself. I have a couple of co-writes, over the years that I've written with other folks, but I just write primarily by myself. I live way out in the woods where nobody can find me, so I'm usually alone. Yeah. Don't mention where. Exactly. You like to be on your own and live in a rural country and in the countryside? Yeah, I do. I really love it like that. I kind of prefer things quiet and private. I'm a big nature lover, so you can imagine how I love the Netherlands when I come here too. Yeah, it's so beautiful here. So yeah, it's just a very comfortable vibe, living out where nobody can find me, pretty much. Ze werden het echt 4 van de meesten waar de hoort ik van zo. Ze is heel erg in de natuur. En 4 van de bewende wereldtour. Dat is toch wel prachtig trouwens. What a contrast with a tour where you're doing gigs in big cities with a lot of crowd and a lot of people. It's always busy, of course, a tour like this. Yeah. Do you like it too? I really do. I think what I love most about it is that connection that you make with other people. I feel like it's really a blessing and a gift. That you can connect with other people and hope that they can really get something from the songs that you write, some great emotion that they might feel, or really healing from a song that you might offer, So it's really a blessing. Like, I feel super lucky that I can do it. And you did start very young, isn't it? Yeah, I actually started when I was about 9 years old, writing poetry and songs. But I've been a late bloomer as far as getting out more in the public eye because I had a family to raise and things, and it just wasn't conducive, or it wasn't a good situation at that time. So I'm kind of a late bloomer, but I'm loving it, Yeah, I like the fact that I'm doing it now. And you also make art. Yeah, I'm a painter. I love bright colors. Yeah. I saw it. Where did it start? With the art or with the music, or was it both? It was kind of both. I think one medium serves the other. So there's a lot of crossover with them. And I have something called synesthesia, where when I write music or hear music, I see colors. So it all sort of blends together, and one medium helps the other, Yeah. Ze maken het art, kunst dus. En ze wordt heel van heldere kleuren. Nou, google hem maar eens even op. Er staat bijvoorbeeld werk op internet van haar. En ja, dat werkt ook weer een beetje met de muziek. Dat ze muziek schreeuwt, shots ik weer een hele prode kleuren. En daar komen fantastische dingen uit. Onder andere dat prachtige nieuwe album. En ik zei, als je het nog van de natuur hoort, wat doet dan in die grote sterren, een prode publiek. Maar dat vindt ze juist wel leuk, die interactie. Dus dat klinkt dus een boeiend leven in ieder geval. Ze is in ieder geval op dit stuit in Europa. You're now playing in Europe, but are you always on tour also in America? Do you a kind of musical gypsy, or? I'd like to think that I am, and I'm sort of a gypsy even when I'm not on the road. You live like a gypsy. I do. I mean, just very simply, But I like to do. I mean, basically wherever people would like me to go, I go and play music. I think that I've just always been that way, but I kind of fly by the seat of my pants, as they say, right? Yeah. About your new album, because you wrote the songs on your own, but it sounds sometimes some songs as a band. Mm-hmm. Did you invited other musicians, or did you play all the instruments by yourself? No, this particular album was produced by Marco Giovino, and he was the drummer for Robert Plant's Band of Joy. And then we had folks I'm honored that they're even on the record. Bo Ramsey, who was on the road with Lucinda Williams for quite a long time. The McCrary sisters, who sing backup for Bob Dylan. We have Doug Lancio, who is John Hyatt's guitar player. Kelvin Hawley, Little Richard's guy, So, and brother Paul Brown, who is now on the road with the Waterboys. So it's kind of like I'm still pinching myself that all these folks were kind enough to contribute to the album, So yeah, there's a lot of great musicians on the songs. And I read on your
side, far, far away in your family, Bing Crosby was family. He was. On my dad's side, I think a third I cousin. love these kind of details. It's crazy. And then on my mother's side, supposedly we're related to Herman Melville. So that's the writing side, I guess. I don't know. Well, this is the gossip part. I also heard a ballad with some piano playing. Are you playing the piano by yourself? I am, and I'm not a very good piano player, but I liked it. Thank you. Yeah, everything with me is more about feeling and emotion, and I just kind of go. I don't read music or anything, and everything is improvisation. So I just I go with my heart most of the time. Nice detail. You brought 2 guitars, and one of them is of a Dutch guy, isn't it? Yeah, B.J. Bartman. B.J. Baartmans. B.A. Bartmans, yeah. He's a really great guy and was very kind to loan me the guitar for this tour. And then I have my Martin J40 with me. So we've got some slide and then the other, yeah. It's been nice. Nice to have you on the show. Thank you so much, Willem. Album is uit, is te streamen, kun je het ook gewoon bestellen. Zoek ik even op internet als het haar schilderkunst zien was, haar art in ieder geval, Carrie Powers. Ik ben blij dat ze er is. Ik heb nog een nummer van u doen en straks aan het eind van het programma nog een. En dan onderhoor met die gitaar van B.J. Baartmans. Die hebben we al eens een keer te gast gehad. Fantastische muzikant trouwens uit het zuiden van het land. Dit is live in Oordewien, Carrie Powers. It was the hardest thing I've ever done. Had to plead with the stars to call you home. In my selfishness, the minute that you left this earth, I wished it had been someone else's prayer. I awake to your words in the rain, in the wind. Before I realize you're not here again, I search this empty house for signs of you in the shadows now. And this must be someone else's prayer. In the half-light, faith calls to me. You waited for that last song to set you free. These days you come to me through a red-winged bird with a message of love out of this world, without suffering. The chimes of mercy cease to ring, and this must be
someone else's prayer. I wish this had been someone else's prayer. Uit Amerika, Carrie Powers. Nou, album is uit, is wel te streamen trouwens op internet. En wat een stem en wat een spul en wat een prachtige nummers. Ik ben altijd wel blij met dit soort artiesten dat die hier even in de Noorderwien studio te lonen komen. Je hield ook voor de groep die je kleersteert. Ik ga door de Vocal Roses live in Noorderwien. Sjoch je steen, ik rocht voor die, ging in andere kant uit. Ik wil met die dezelfde waai. Let mij sjem best in de geest en ik zil die volg je. Pak mijn handen in mijn maai. Want als mij ons jongs, dan viel ik het. Ik kan er net meer onderuit. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Verder wie ik al verdwaald, wist net werd ik in de zoer. En ineens zie ik nooit uit. Wist hoe de waai, dan ben ik mooi, doe ik altijd bij die. Dat is de beste waai van mij. En als mijn jongens joos, dan viel ik het. Ik kan er net meer onderuit. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Sjoch alleen en mag waaruit naar het job. Ja, ik loop altijd bij die. Nee, dit vuur gaat niet meer uit, wil wie warten. Sjoch rust naar mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Het vuur in mij. Dan brandt het vuur, dan brandt het vuur in mij. Ja, altijd een feestje om deze dames in de studio te hebben. De Vocal Roses. Sita, Irma en Johanna. We krijgen aan de nieuwe single. Die hebben we een pikkel op de radio draaien trouwens. Het gaat door Orde Marm. Ik zal even vragen wat precies hoe het gaat trouwens, dat verhaal. En ze draaien tussen alweer een behoorlijke tijd. Maar mooi droos, klaar trouwens. Stel even de rest van de band voor. Want je bent intussen net met je draaien, maar het is wat uitbreid, hè? Nou, dat is voor de gelegenheid. Hè? Het is net standaard. Maar op een piano zit Tine Banstra. Ja. En uit de arm uiteraard. Naast mij staat Douwe van der Werf. Nou, die kende de meesten wel. Ik uit de arm. En natuurlijk op het drums Johanna, haar wederhelft, Jorrit Bruksma. Ik door hem arm. Ik uit de arm, uiteraard. En waar kom je hem nou bij dan? Goh, nou, we wennen niet meer al hier in de arm. Dat zou ik zeggen. Ja, maar we komen er wel bij. Ja. Geef aan op praten. Dat is een nieuwe single. Ik dacht, kijk, want, hoe lang ben je nou intussen bezig met je draaien? Alweer een behoorlijke tijd. Zegt je niet zo'n beetje, maar wat tussenpozen uiteraard. Maar ja, zoiets. Ja. Met welk idee ben je mooi bij elkaar gekomen? Gewoon een beetje lol trappen of echt wel serieus voor? Nou, nee, net helemaal. Wij ben een keer vregen van een kriesnachtje heen in Tjerken.
En zo ben wij toen een beetje starten als zanggroepje Oude Meerdum. Oké. En dat is uiteindelijk uitvloeid tot dit. Ja. Ja. Mooi hoorklaartjes, eigen noemers en natuurlijk een protte optredens. Treed je met protte op trouwens? Nou, net meer zo vol als dan verhinderen, maar ja, het gezinsleven komt er nog wat bij, de liedse bandjes. Je wordt een dagje ouder, hè? Dan wordt het soms wat moeilijker inplannen alle keer. En dus wij zieken nou voornamelijk leuke projecten nu. Nou ja, wat wij zelf heel soort energie van krijgen. Ja. Ja, en ze nou een doekje me op, ik in de landelijke media, Hollands Got Talent. Och ja. Ja. Waar kwam mij het idee? Nou, in principe, wij zijn benaderd om, wil je met mij doen? Ben je vregen? Ja, we zijn, ze zijn, het is leuk om iets Fries in het programma te hebben. Dan wie een beetje naar op ziek. Ja. Nou ja, toen kwamen ze bij ons en zeiden, dan toch een eigen nummer in het Fries. Ja. En dan gaat samen op bier. Ja, nou ja, we zijn, het is een beetje ons levenslied, dus dat vroeger gingen. Dus, ja, een echte vrouw die drinken bier, hè? Dat is het motto nog. Is het nog steeds dat trouwens? Ja, zeker. Ja, dat wordt nog steeds dronken, hè? Ja. Heb je nog protte reactie op hoor, of niet? Ja, heel soort. Ja. Ik hoor van mensen van, nou ja, ik verwacht je net altijd dat iedereen zulke programma's shut, maar dan verbaast hij dan toch best nog wel hoe het is. Maar. Nou ja, via social media, de tam-tam gaat ik jou natuurlijk. Ja, dat gaat rap, ja. Het nieuwe noemen, de nieuwe single game als ze dwam, we al wat meer noemers van hem zien, maar ja, toch een beetje de promotie, zeg maar. Waar had het nummer betocht en het verhaaltje? Het idee kwam volgens mij bij Irma wel uit, dacht ik. Hoe kwam het erop? Nou ja, we zien een beetje als je trein, denk ik wat ouwen. En het is een beetje ontstaan vanuit de Cliffs of Moher. We zijn, ja, die zit altijd op nummer 1 bij. Nummer bij van Gurbe Douwstra, hè? Ja. Die zit altijd op het nummer 1 in de Friesket op 100. Maar we zijn, ja, wij komen uit een buurt waar die dik prachtige kliffen hebben. Ja, we zijn eigen cliff. Nou ja, precies. Dus we zijn, nou ja, daar moeten we iets mee doen. Ja. Nou ja, zij is een beetje het idee ontstaan. En nou ja, uiteindelijk is het een levensveske wat we doen. Ja. En gewoon verzonnen of is het uit in zijn eigen leven? Het is best in zijn leven, maar het komt net autobiografisch. Nee. Je zit lekker met elkaar te ouwen. En hoe ontstaan er verder nummers bij hem? Hoe screw je hem die eigenlijk? Doe je hem dat ook met je trein of dan mij horen muzikanten erbij? Nee, de basis komt vaak bij Irma wel. En dan vraagt ze vaak op de app van, nou, ik heb dit een beetje als ideetje voor een nummer. Heb je hem nog ideeën voor coupletten of zo, qua thema's of zulke dingen? Nou ja, dan gaat dat heen en weg, En dan stiet er uiteindelijk een basis en dan, vaak, we nemen het bij Jorrit dan in de studio op. En dan, daar had ik heel soort van onze versie spelen. Nou ja, en dan vormt het weer een mooi geheel. Ik ga even naar de Bofrout daar. 16 onderwijs, is het nog steeds leuk? Is het een soort hobby nog steeds? Of is het een soort van werk worden? Nee, dat heb ik wel eens wist, dat gevoel. Omdat het toen wel meer qua optredens weer. Ja. Maar we hebben bewust even een skofje pauze gehad om het leuk te houden, zeg maar. En ook dat we, Johanna vertelde, krijgt al wat verschillende projecten. En dat had het leuk, want dan moeten we naar je nummers studeren en moeten we wat nice betinken. En een beetje frisse wind, dat heeft dan zeg je niet wel nodig, hè? Ja. Maar je bedoelt voorlopig nog wel bezig dus en bij elkaar. Dat is al de bedoeling, ja. Het is te gezellig, te leuk. Ja, precies. Ja, beslist. Geen echt rock'n'roll verhaal op een gegeven moment met 3 verschillende auto's zeker. Sorry, nog een keer? Oh, dat had van die bands, maar er nou niet verschillende auto's naar de optreden erin. Ja, dat hebben we wel. Ja, wel. Praktische overwegingen dan de ruzie is of zo. Ja, precies. Ja. Goed, voor de rest nog concrete plannen of eerst deze single maar wat promoten? Ja, vooral dat. En we hebben Christer wat actie en dit is het plan 1. Ja. Goed. Ja. Nou, laten we dan. Huiskamerconcerten. Oh! Had meest kunnen een huiskamerconcert van Zwolle, dan ken je hem op, ja. Oké, dan kom je met je trein of neem dan de hele band mee? Nee, dan gaan we met je trein. Ja, precies. Ja. Oh, wat leuk. Ja. Nee, maar ze wijzen. Gewoon op een internetsite of Facebookpagina of wat dan ook. Nou, bij hem denk ik gewoon, toch? Ja, dat kan ik nog. Dacht ik. Volgens mij gewoon via de Omroep Friesland. Oh, dat is die omroepactie bedoel ik? Ja, voor de Frieske Top 100. Ja. Nee, ik denk misschien game zelf nog op een paar. Nee, wij gaan voor de huiskamerconcerten voor de Frieske Top 100 op paard. Ja. Nee. Ik ben blij dat ze het live doen gaan. De nieuwe single dus van The Vocal Roses. Cliff van Marm, live in Noorderwien. Van meisken net
Vocal Roses, toffe band. Nou ja, en ik kan nog zeggen, het is een beetje een hele ladies day, joh. Dus mooi om ze weer in de studio te hebben. Het wiel een tijdje verlien natuurlijk, en zeker ik mij de nieuwe single. We horen ze in de gaten. Vocal Roses, en zie ik het maar even op YouTube. Ze zijn op alle mogelijke manieren wat te streamen en te bezinnen natuurlijk. Ik zei het is een beetje een ladies day, want ik ben heel blij dat de dame hier naast weer eens te gast is. Die komt hier intussen al jaren over de vlier. Zet een nieuwe single uit. En dat had we te krijgen met de gast van Vlien Wieke, Jan Henk de Groot. Anne Linde, mooi dat is de best. Welkom. Ja, laten we daarvoor maar even beginnen, want toen ben je in verband met Sentiment. De nieuwe single. What's the story? Dat klopt. Ja, je zei het net al even, Jan Henk de Groot. Het is heel grappig. Ik heb ooit een keer een cursus singer-songwriter gevolgd bij Jan Henk. En toen speelde hij op een gegeven moment het introotje van het liedje Wenst, Noor Wenst. En ik vond dat direct zo ontzettend mooi. En later ben ik het gaan opzoeken op internet. En het hele liedje, de melodie, de klanken, maar ook de poëtische tekst raakte mij zo ontzettend dat ik op een gegeven moment dacht, eigenlijk wil ik dat liedje ook zingen. Maar ja, toen dacht ik, ga ik dan in het Gronings zingen? Ik kom wel uit Groningen, maar mijn streektaal en dialect is niet fantastisch. Dus toen dacht ik, zou het dan niet heel mooi zijn om dat in het Nederlands te doen. En op een gegeven moment dacht ik, nou, ik bel Jan Henk gewoon eens op, vragen wat hij ervan vindt. En hij heeft zelfs het nummer voor mij vertaald naar het Nederlands. Dus ja, ontzettend gaaf. Want hier stond dan nog twijfels over de tekst, hoe wordt het precies inhoudt dan? Wel een beetje, want het is een zeer poëtische tekst en dat komt natuurlijk vanuit Jan Henk. En ik heb een eigen bepaald gevoel erbij wat het voor mij betekent. Maar wens, noor wens, dat is een Groningse uitdrukking volgens mij. En ja, dat was voor mij wel even dat ik dacht, ik denk dat het dit betekent. Maar hoe zit dat eigenlijk? Maar gelukkig heeft Jan Henk daar mooi over gepraat met mij en ja... Ja, als er hier een Noorderling is die best oud woont, of ik link met Friesland en de hoek van Drenthe woont, maar doe wennis nou in Greens, zij stel even, wordt er nog een Protegreens praat? Ik bedoel, is er een Protegreenser taal om die heen of valt er taal? Nou, dat is zeker wel waar, want ik ben vorig jaar weer verhuisd naar het platteland. Dus ik woon nou echt tussen de boeren op het platteland. En nou ja, daar wordt wel Gronings gesproken, dus dat is wel hartstikke grappig en leuk om te horen, ja. Hoe is het met de vingers trouwens? Is die een vingerbrutsen ook? Want de soes hier al eerder komen, maar de koest net spelen. Dat klopt. Ja, ik had mijn ringvinger gebroken. Echt het topje van de vinger. nee. Dus ik kon gewoon even de hele zomer niet gitaar spelen. Klinkt wel heel pijnlijk trouwens. Ja, was ook pijnlijk, maar het was vooral heel vervelend dat je zo lang uit de running bent. Maar het gaat nu hartstikke goed en nou, de nagel zit weer bijna op. En nou, dan kan ik het gauw weer vergeten en lekker muziek maken. Nou ja, maar de vraag niet een beetje af. Mag je een protte spelen om het vast te horen? Of pikt het vrij snel weer op? Nou, ik pik het vrij snel weer op, denk ik, omdat je het nou al zo lang doet. Maar het is natuurlijk wel training. Hè? Als je straks weer gaat optreden. In januari heb ik bijvoorbeeld in Café Marktzicht in Drachten weer een mooie avond gepland staan. Nou, en dan speel je 2 keer 3 kwartier of zo. Nou, dat is wel net als sporten. Moet je echt conditie opbouwen. Zowel met je stem als met het gitaarspelen. Ja. Ik had hier eens horen met de band. Spelen ze dan weer solo bijvoorbeeld in Drachten. En ik met deze single. Best mee horen we weer een protte alleen op pad. Ja, ik ben nu weer zelf wat op pad. En ik heb ook vaak de pianist die ik de vorige keer bij me had. Die vraag ik regelmatig eens voor een mooi optreden. Maar bijvoorbeeld in Marktzicht wordt weer een eigen set. Maar dan vooral met allemaal nieuwe nummers. En een aantal nieuwe covers die ik nog nooit heb gespeeld. Om eens eventjes weer een hele nieuwe setlist te hebben. Dus dat wordt heel gaaf. Ja, want ik zoek die vreemd naar de plan. Maar die plan ben eigenlijk al uit 4. Dus prot noemen, schreeuwen en die live performen. Ja, daar best dus druk met de waanden. Dat klopt, ja. Heb je dan een plan? Nou, toevallig, nu je het vraagt, dat is misschien leuk om even te vertellen. Ik sta zondag in het Posthuistheater in Heerenveen met een musical van de Chameleon. En ik ga daar de nummers vertolken. En er zijn nog een paar kaartjes. Dus dat is zondagmiddag om 3 uur. En ja, dat is ook ontzettend gaaf. Ja. Goed. Hing het even over wanneer dit programma sjost op televisie. Of het is morgen, of het is Joert. In ieder geval met de herhaling erbij. Maar de kist is nog hinnen. Posthuistheater Heerenveen. En Jest haar in een hele oren rol. Om het maar eens even letterlijk te zeggen. Maar zij is hier nou om te spelen. En vooral dat prachtige veske. En al is misschien van Jan Henk de Grote vertolking. Toch is ik wonderschoon. Om het zo maar zo te drukken. Sentiment live in Noorderwien. Is het licht hier in het donker? Is dit alles dat er is? Geen regenboog, vallende ster, alleen maar het gemis.
Waar is het wachten op de lente, de eerste sneeuwklok in het gras? De eerste blote benen, het eerste wit bier in het glas. Is het sentiment als de lichte wind? Ik weet ook niet wat het is, alleen dat het er niet is. Is het sentiment? Waar is de vrijheid van de zomer, toen ik leefde dag en nacht? Mijn gitaar de liefde speelde, ik in zachte armen lag. Waar is de herfst, de koude regen, toen ik fietste in de wind? En ik keek of hij bij haar was, hoe ik huilde als een kind. Is het sentiment als de lichte wind? Ik weet ook niet wat het is, alleen dat het er niet is. Is het sentiment? Het is bijna 15 onder 0 en sneeuw belet het zicht. Maar hier binnen klopt mijn hart en smelt het donker van het licht. Is het sentiment? Sentiment. Ik weet ook niet wat het is, alleen dat het er niet is. Is het sentiment? They're missing pieces in your puzzle, but I'm not the one to decide whether you're lost or you're running away and you're trying to hide. And I know you get along with everyone beside yourself. I know your skin is paper thin, well don't you worry, I'll never tell. 'Cause I know you're fragile, disguised as stuff. Only at work 'cause you think there's weakness in love. But I'm not here to judge you, I just wanna be there when times get rough. Well, use everything you think you need, go on and drown your own sorrows. I don't wanna change you, though it hurts to see you search for a smile in a bottle. 'Cause I know you're fragile, disguised as stuff. Only at work 'cause you think there's weakness in love. But I'm not here to judge you, I just wanna be there when times get rough. No, I'm not here to judge you, I just wanna be there when times get rough.
Echt een noordelijke artiesten neem ik haar altijd, Anna Linde. Maar haar nieuwe single dus hier in Noorderwien. Ik word te vinden trouwens op internet. Ik ben altijd blij dat ze er is. Ze maakt prachtig mooie versjes. En ze worden ook nog in het Nederlands. Waar weet nog wel eens in het Greenslanders. Nou goed. We gaan terug. Wanneer hij die singer-songwriter uit Amerika. What a stem en what a songs. Carrie Powers. My love in, push me away. Cherish this life or ruin our days. I'll offer my time, babe, yes, but you could refuse. I said morning glory, midnight blue. Morning glory, midnight blue. What's it gonna be? Which one's for you? Yeah. We could step on the gas or stall in the wind. You could love me like a good man, or I could leave here again. Settle this now, baby, yeah, I'll hide with the truth. I said morning glory, midnight blue. Morning glory, midnight blue. What's it gonna be? Which one's for you? Make up your mind, you've got to tell me what's on your mind. Come on and tell me. Tell me. Go on now. Treat each other right, or be what's wrong with the world. Put the fire out, yeah, we could watch it all burn. You wanna fly with the birds? There's much to do. I said much to do. Yeah, much to do. Morning glory, midnight blue. Midnight blue, morning glory, oh yes Lord. I said a midnight blue, midnight blue. What's it gonna be? Which one's for you? Uit Amerika dus, Carrie Powers, Connecticut, om correct te wijzen. Maar altijd bleek dat dit soort talenten ik de studio van Noorderwien weten te vinden. Zit rest op, deze aflevering van Noorderwien. En je weet het, we besteden roem omtinken voor het 4-jarige jubileum van dichterscollectief Rikst. Daarom het wordt om 2 dichters van dit collectief. En ik zit al vast, na weekend. Dan ben we er bij Noorderwien Live. Laatste sprong. De eerste stap, altijd een sprong. Tosken even op in waar. Happend naar de zieken. Koud, sakkoud.
Tiet had geen betjutting meer, teensen in het hier en nou. Neert had nog gewicht. Stil. Sa stil. Alles helder, de roes voorbij, viel geen needzaak, verjit een heerlijkheid. Kalm, sa kalm. In het wetter ben ik mij, vrij van loert, leer en moosje. Hoeg alleenig maar te wezen, alleenig wezen. Waarom? Is verdrinken wie zo slim? Coulissen. Middenmank uws landschap verjist de voeten. Als vanzelfs komen de wortels. Op een nijbaan zwalkjend troch het woord. Holle barstend van onontastbare teensen. Langjend naar die favoriete plak. Dobberjende zwannen. Eeuwig vereerlen. Jelle mannen van Bremen. De koor uit in Dreemen. Als coulissen die het haar speciaal verdij. Iepen je, fluister je, klim erop, do schreeuwst in eigen verhaal. Joet is de Bjemme-familie wie het waardig. Stammen dieper barsten. Bijen draaien vanuit veld, werd de hortensia's woltieren. Jongen hoopvol. De tiert verrooit mij. Lid u's ten goede verrooien. Stuur het juiste waai en deal. Die loft vol klaverkes.